Ja. In de laatste peiling gezien. Ja, beste vrienden. Ja, ja. Ze blijven zich maar, en dat heb ik steeds gezegd, iedereen blijft zich maar verzetten tegen die Wilders. He, en je leest het, al die grachtengordelkrantjes, weet je wel, NRC, Parool, Volkskrant, noem het allemaal maar op. Die zijn allemaal druk bezig om allemaal grote stukken te schrijven over, over Wilders. Ja, en op de tv ook, ja, zijn ze ook bij die NPO ook druk bezig en bij Nieuwsuur en bij die en bij die. En overal zijn ze druk bezig in de talkshows en bij RTL om Wilders maar zwart te maken. En ik heb steeds gezegd, doe dat nou niet. Doe het nou niet. Want je maakt hem steeds maar groter en groter en groter. Want de aanhang van Wilders, die irriteert zich daar mateloos aan. Ja, maar ze kunnen het niet laten. En ook en op links ook, die Timmermans en Knulletje Klaver. Ja, die waren zo verdrietig. En die zaten ook maar af te geven op Wilders. Daar mag niet meer samengewerkt worden. En ook binnen de VVD. En ja, en wat zien we nu? Door al dat gedoe, al die mensen die zich maar blijven verzetten tegen die verkiezingsuitslag. En jij ja, je hoeft het niet helemaal, ik ben het ook niet helemaal eens met Wilders. Er zijn ook een aantal van die punten waar ik het helemaal niet mee eens ben met hem. Maar dat maakt niet uit. Dat doet niet de zaken. De mensen willen dat er iets gaat gebeuren aan asiel. Dat is wat ze willen. Ja, en ze zijn klaar met het gewoon er niks aan doen in Den Haag. En het is ook een proteststem. Dus die mensen zeggen, en nu zijn we er klaar mee. Punt. Nou, en dat zien we dus nu terug. En dat willen ze maar niet snappen. En ze blijven maar piepen. En intussen wordt hij dus steeds groter. Want vrienden, hier hebben we het gezien hier. Kijk, daar staat hij. Daar staat het. Ja. Hé, hey, 47 zetels. 10 meer dan nog bij de verkiezingen. Het is ongelooflijk. Het groeit maar door. Het wordt maar groter en groter. Ja, en ook, dat komt ook mede door die VVD. Door die Dylan. Ja, die loopt maar te schutteren. En nou weer met die spreidingswet. En mensen hebben geen vertrouwen meer. De helft van de VVD-kiezer vertrouwt haar niet meer. Dus ja. Dus die mensen die gaan, hup, die zijn dus 6 zetels kwijt. En haal ik idee, die gaan allemaal naar Wilders. En Timmermans en Knulletje Klaver, die zijn 3 zetels kwijt. Ja, vanwege hun gezeur, hun gejammer en hun gepiep. In plaats van ze gewoon stoer de nederlaag pakken en aan de slag gaan. Nee, ik ga je wat vertellen, vrienden. Ja, hier blijft het niet bij, hè? Nee. Dit is nog maar het begin. Ja, want ze blijven piepen. Dat weet ik zeker. Al die kranten en die tv en al die mensen, die worden nu nog bozer en gaan nog meer verontwaardigd zijn met dit hele gebeuren. En wat krijgen we dan? Ja, Wilders gaat nog meer stijgen. Ja, let maar op. Ja, dit gaat onderweg naar de 56 zetels.